In dit filmpje ga ik je leren om een vijfplukken vleg met microvlegjes te maken. Pak een klein gedeelte van het haar en verdeel het in 3 plukken. Kruis de achterste pluk over de middelste, de voorste pluk over de middelste en de achterste over de middelste. Voeg nu aan de voorste pluk wat haar toe en kruis de pluk over de middelste. Aan de achterste pluk voeg je geen haar toe. Deze kruis je meteen over de middelste. Je doet dus een kantvlecht. Herhaal dit tot je bij het oor bent gekomen. Als je bij het oor bent gekomen, vleg je door tot het einde van het haar zonder haar toe te voegen. Eindig dan met een tijdelijk elastiekje. Maak nu nog een kantvlecht aan de achterkant van het hoofd. Voeg aan deze vlecht alleen aan de onderkant haar toe. Verdeel nu de rest van het haar in 3 plukken. Breng de vlechtjes op plek 2 en 3 geteld vanaf links. Kruis dan de rechte pluk onder. Over. Onder. Kruis dan de linkerpluk onder, over, onder. Dit blijf je herhalen. Rechts gaat altijd onder, over, onder. En links gaat onder, over, onder. Herhaal dit tot je aan het einde van het haar bent gekomen. Eindig je vlecht met een klein elastiekje. Trek eventueel nog iets aan de uiteindes voor een bredere vlecht. Dit is het eindresultaat. Abonneer je ook op mijn kanaal. Volg me op Instagram, Facebook en mijn blog. Bestel mijn boek voor meer vlegtips.